Een vast visje van de visboer. Voor Gwon is het elke week een verste prik, maar voor een soort oren te duur. De prijs van Gwon Noordzeevisk lijkt goed 12% hoger als vorig jaar. En het komt namens deze visboer net alleen nog door de inflatie. En minder kotters. De wiemoenenparken die komen er. Het is wel alles op green, zeg maar. Nou ja, we hebben wel visjes nodig om vis te krijgen. De helft minder vloot, dus de helft minder oorvoer, dus de prijzen die gaan omheen. Voor Gwon is een stukje kabeljauw of tong een luxe worden. Maar wie is maar verneemt dat zijn verste klanten del komen blijven. Kwalitatief sowieso, dan hadden mensen de centen dan wel vroeger, maar het is wel oor zo'n periode. Sommige mensen komen 1 keer in de 2 weken nog, omdat ze dat gewoon zich net meer veroorloven kunnen. En wat kost het een portie kibbeling hier? Van mij €4,5 minder. En dat haal je er voor? Ja. Als het lekker is, dan maak ik me geen cent uit wat het kost. Dus dan maak ik minder zut. Een sortering en een lekkerbekje. Dat gaat gelukkig goed, dus we kunnen betalen. En dan is het gewoon lekker om er nog een visje te halen. Ek bij de viscream een dwarpje erop, bleven de verste klanten trouw. Als ik dan een lekkerbekje had, dan heb ik hem toch het les voor van kabeljauw. En ja, dan is de kwaliteit dus goed, dus ja, dan betaal je er ook voor. Het zit hetzelfde met autorijden ook. Ja, de benzine wat ik doe, ja, je bloed terugrijden. Maar ja, zo'n visje, als je dat dwang kennen en je vindt dat lekker, dan neem je dat. Maar goed nice voor de liefhebbers. Visk hoeft net duur te wezen. Nevens Wiersma binnen er genoeg alternatieven uit diezelfde Noordzee. De wijting, de schelvis, skol, dat is heel goed. En vooral heel, alles wat heel is en net fileert, dat is redelijk betaalbaar nog. Ja. Eigenlijk moeten de meesten hun smaakpalet een beetje verbreden vanwege de prijzen. Ja, dat is ook net een verkeerd iets. Orendenkjes probeer je. Ja, er zijn volle mooie producten nu te zeggen, dus dat, ja, zeker weten.